Bij Licht as a Service koop je niet meer de lampen, maar je koopt de functionaliteit van het licht. Bij de stad Mechelen hebben wij een looptijd van 15 jaar. En in die 15 jaar blijven we actief betrokken bij deze gebouwen. En gaan wij er ook zorgen dat we altijd het allerbeste licht hebben op deze locaties. En dat heeft heel erg te maken met het gebruik van het gebouw. Op dit moment wordt het misschien als academie gebruikt en misschien dat de stad Mechelen wel besluit om dat op een hele andere manier in te zetten. Nou, dan zijn wij als lichtleverancier eigenlijk de partij om hun te helpen om te kijken hoe zij dat kunnen optimaliseren en het beste licht altijd te verzorgen. Na 15 jaar komen we hier en dan gaan we met de gebruiker samen zitten en dan zeggen we, stad Mechelen, wat willen jullie nu met het licht gaan doen? Wij kunnen het reusen, we kunnen het refurbishen. En refurbishen doe je als het technisch eigenlijk afgeschreven is, maar we kunnen componenten weer vervangen, zodat ze weer een nieuwe levenscyclus in kunnen gaan. En als het niet meer bruikbaar is, dan gaan we het recyclen. En dan brengen we het terug naar de fabriek en dan gaat het weer gebruikt worden als input voor ons productieproces in de fabriek in Duitsland. Nou, het grote voordeel voor de stad Mechelen is dat zij kunnen investeren zonder te investeren. Dus zij kunnen nieuwe verlichting krijgen zonder het geld te hoeven uit te geven. En de kosten voor het nieuwe licht betaal je eigenlijk uit de besparing. Het grote voordeel van het licht is dat het natuurlijk energie-efficiënt is. Het is natuurlijk licht. Mensen ervaren dit als prettig licht. En wij zorgen ervoor dat het altijd werkt. Op het moment dat het armatuur kapot gaat, bellen ze een servicenummer. En op dat moment zorgen wij ervoor dat het licht vervangen gaat worden. Trilux heeft een eigen R&D-centrum in Duitsland, waarmee wij technologische ontwikkelingen volgen. Als we één ding weten met elkaar, dat is dat de populatie op deze aarde groeit. Grondstoffen worden alleen maar schaarser, dus er komt een moment dat we daar grondstoftekorten gaan krijgen. Eén ding is zeker, metaal en andere stoffen hebben we allemaal nodig. Als wij eigenaar blijven van die producten, dan zijn we verzekerd van onze grondstoffen voor over 15 jaar als we weer prachtige producten moeten produceren.